Jo, ik voel van jou, hallo, ik voel van jou naar stad en ik koop me door een paar kilo tortillas, dan denk ik alles de smaak uitreiken, dat ze de smaak rondjes zijn. Ik brok dan bloß een kruiderie denk, en dan die alles de smaak rond aftrekken. Dan hier hebben we het vat aan wat 350, wat 375 groen. En dan doe de smaak bruinbrood, dat is dit. En dan wil deze smaak bruine brood gaan doen, een kleine beetje grove zout op. En dan hebben we zeer schöne chips. Ja, dan brood we deze ook fijn bruin. Want als eenmaal fijn bruin nog zijn, dan wordt het vaak ganz stil. En dan zit het is dit. Plus zeer fijn reich. En dan hebben we hier bij zeer schöne chips van de frijoles, charros oder refried beans, frijoles refritos. Maar ja, nu kan je hier. Dan vangt het ontsteld te worden, dat vaat, want het is niet meer zo prickelend. Dan zijn deze zeer meestkrijg smaakreich. En dan nemen we die eruit. Ja, proef dat ook maar. Ik koop een paar kilo tortillas, dan denk ik die uittrekken, zodat de smaak rond zijn, dus dit is een beetje smaak voor jou. Dan maar guacamole oder schobelen, dat is plus muy bueno. Dankeschön. Oh ja, en kijk zo'n ding is dit. Dat en die eruit schapen, dat schaapt plus zo zeer fijn. En dan kan je alle kraak even reinkriegen. En dan wenn je hier neer schapt, ik een klein beetje grove zout even. En dan doe je een lussen aan. Die blijven niet stout koud. Ja, die zijn zeer crispy. Oké, dit zijn de chips waar ik nu je brood houd. Nu willen we die maar smaken. Dit is dan zo fijn reis. Nu willen we een guacamole en schobelen maken. En daar gaan we eten. Dankzij. Doa, nu harst hem al. Nu harst hem al. Nu is het ganz stil geworden. En dat meint zoveel, nu zijn de reis. Nu zijn de reis. En dan neem je bloos een schaap, je redt alles de stad eruit. Ja, vaart opzien en hier haak je dan met papier direct eraan aan. Schaf bloos zeer kraak. Ja. Ja, zo'n ding moet je ook kijken, dat bloos schaf zo fijn, er steht ook probeer met een lepel die eruit te schapen. Bloos, zeer fijn. En dan doen we een klein beetje zo bezalten, want die nog een klein beetje fris zijn. En dan hebben we de lussen aan en dan zijn we eruit, want het is veel. Dankzij. En wat je dit als het dan het even blijft, wanneer de tortillas zet, zo smaak rond niet rijden, dat ze een smaak ronde kulletjes zijn. Dit als het dan het even blijft, wat er is en dat is niet te waschen. Oh, maar joh, dat is de wijn ook zeer schijnend. Hier hebben we een beetje meer even blijft zo. Dat doen we dan ook broden van rijst. En oh, die ken je gleich dat zeer. Dat zijn meestens halve stierentjes en dit en dat en ja en dat. Ja, proef dat mal. Smal wat anders, dat is bloß einmal hetzelfde. Sehr Dankeschön. Hat eine sehr schöne Weihnachten. Dankeschön.